De deltawerken zorgen ervoor dat de Zeeuwen zich weer veilig kunnen voelen. Tientallen dammen en dijken hebben het water bedwongen en tot rust gebracht. Maar wat betekent dat voor al die planten en dieren die in het water leven? Heeft de natuur zich kunnen aanpassen? Nou, je hoort het al, hè? Rand van de Grevelingen. Stilstaand water is het eigenlijk, hè? Hoef ook niet bang te zijn dat we nat worden hier, want dat komt niet omhoog. Enorm verschil, hè, met de Oosterschelde. Ja, als we hier gaan duiken, dan zien we onder water een totaal ander landschap. Gaan we hier wat dieper, onder de 10 meter, dan komen we eigenlijk al in een zuurstofarme tot zuurstofloze prut terecht. Daar kan eigenlijk niks meer leven, behalve de zwavelbacteriën, die daar als matten op de bodem liggen op heel veel plaatsen. Als gevolg van de afwezigheid van stroming. Het gebied daarboven zien we dat de samenstelling van de soorten een totaal andere is. Andere planten, andere dieren? Nou, het zijn niet zo direct andere soorten, maar we zien veel minder soorten. Dat heeft voornamelijk te maken met de afwezigheid van stroming hier. Wat nou het leuke is, we zitten hier bij Den Ossen. We zien daar nog de Gevelingendam. Daar zit een spuisluis in. Daar komt relatief maar weinig water doorheen, iedere keer met de getijden. En we zitten hier dan precies nog net langs de rand van de stroomlijn. En het leuke is van deze duiklocatie dat waar die stroomlijn nog langskomt, daar treffen we nog wel een wat gevarieerder beeld aan van soorten die vanuit de Noordzee binnenkomen. Maar dat is eigenlijk maar een heel klein stukje van de hele Gevelingen. Dan zitten we hier ook in een klein wierzonnetje, hè, volgens mij. Is dat ook weer anders dan in de Oosterschelde bijvoorbeeld? Ja, die is beduidend anders. De wierzone loopt hier net zo goed als in de Oosterschelde door tot 7, 8, 9 meter. Dat is op zich niet anders, maar de samenstelling van de wieren is totaal anders. Wat we hier zien is vrij veel zachte groene wieren. Bijvoorbeeld dit kleindarmwier, zeesla, viltwier. Dat zijn soorten die zien we ook wel in de Oosterschelde. Maar relatief gezien vinden we dat veel meer in het stilstaande water. Japans bessenwier, wat we hier hebben. En dat zien we die hele zone hier. Dat is eigenlijk alleen maar Japans bessenwier. Dat treffen we wel bij allebei de locaties. Maar het kan dus voorkomen dat soorten in allebei de wateren voorkomen, maar dat het er hier anders uitziet dan in de Oosterschelde bijvoorbeeld? Ja, dat is zonder meer een feit. We zien dat niet zo direct bij de wieren, maar we zien dat bij een aantal dieren, een aantal zeedieren. Een heel mooi voorbeeld is de gewijspons. Als we straks een duikje gaan maken, dan gaan we gegarandeerd hier gewijspons vinden. We gaan later ook nog in de Oosterschelde duiken. Daar gaan we ook gewijspons zien. En als je die naast elkaar zet, die beelden, dan denk je van nou, dat is één soort, dat is een andere soort. Het uiterlijk van de gewijspons is totaal verschillend. Ja. Zullen we het water in gaan? Gaan we doen. Spullen pakken, het water in. Oké. Ja, Gijs, we staan hier nou bij de Brouwersdam, hè, bij de Spuisluis. En we hoorden net dat er in die stroomlijn erachter, dat daar eigenlijk nog de leuke dingen te vinden zijn, hè? Ja, precies in die overgang die we hier nog een klein beetje hebben van het zouten van de zee naar de Grevelingen. En de rivier die erachter zit, juist die overgang, die is interessant. Daar is voedsel en daar gebeuren de leuke dingen als het gaat om diversiteit. En in het begin van de afsluiting, zo halverwege de jaren 60, toen ging het eigenlijk redelijk goed met het Grevelingenmeer. Maar zeker de laatste 10 jaar is de Grevelingen eigenlijk toch gewoon een probleemgebied geworden. Ja, wat zie je dan? Het probleem is dat in de diepe putten die hierachter zitten, en de Greveling is op sommige plekken meer dan 30 meter diep, daar ontstaat zuurstofloosheid. En zie je dus op die diepe plekken dat eigenlijk nou alleen nog maar een bacterie daar kan leven. Die nemen de hele boel over. En die bacteriën die zijn nu langzaam naar boven aan het kruipen. Vroeger zaten ze op 30 meter, toen was het 20 meter en nu zit het al op 15 meter of hoger. En het kruipt langzaam naar boven. Waarom gebeurt er niks? Waarom wordt er geen opening gemaakt? Ja, maar op het moment dat je aan de Grevelingen gaat sleutelen, dat betekent ook dat je aan de andere deltawateren wat moet gaan veranderen. Op het moment dat je hier de boel openzet, betekent dat wat voor de veiligheid rond de Grevelingen. Moet je zwaardere dijken maken of moet je andere doorlaatmiddelen hier zo bouwen. Dat betekent ook dat het achterland, dus zeg maar het Volkerakzomeer, dat je daar dingen aan het waterbeheer moet gaan veranderen. En het Volkerakzomeer is nu een zoet meer.
Als je een overgang wil maken, eigenlijk die je wilt hebben tussen de rivieren en de zee aan deze kant, krijg je eigenlijk een zoet-zout overgang. Dat is voor natuur en voor diversiteit en de kwaliteit van de delta heel erg belangrijk. Maar daardoor verdwijnt dus een deel van die zoetwaterbuffer die nu het Volkerakzomeer is. En ja, de landbouw vindt dat natuurlijk niet leuk, want die ziet daar hun zoetwater verdwijnen en denkt dat er geen alternatief is. Ja, is het ook een centenkwestie misschien? Het is zeker een centenkwestie. Op het moment dat je doorlaatmiddelen wil gaan bouwen, is dat veel duurder dan gewoon ergens zo'n monoliet, zo'n dijk in te pletteren. Op het moment dat je die sluizen wil gaan maken, kost dat veel geld. Maar het levert misschien ook geld op. Ik denk zeer zeker dat het geld oplevert. In een mooie omgeving wil je graag recreëren. Als je de kwaliteit verbetert, dan is dat veel aantrekkelijker om te recreëren, om te wonen, om eens naar een restaurant te gaan. En daar kun je dus geld mee verdienen. Het tweede is, het opslibben hebben we nu helemaal gestopt. We hebben er een dam in het water gelegd en daardoor al het sediment, alle zwevende delen in het water, die bezinken nu allemaal daar in de voordelta en niet meer daarachter. Het land groeit dus niet meer mee met de zee. En dat is zeker in een tijd van zeespiegelstijging is dat echt een probleem. Het komt lager te liggen. Het komt relatief lager te liggen omdat de zeespiegel stijgt. Als het nou meegroeit met die zee doordat alles kan bezinken in die omgeving van de delta, dan levert dat gewoon geld op. Want dan hoef je minder zand te suppleren of je hoeft veel minder hoge dijken aan te leggen. Omdat de natuur zelf daar een handje bij helpt. Ja, zou dit kabinet moeten aanspreken, toch? Hè, lijkt mij wel. Ik bedoel, 500 miljoen per jaar verdienen met een open arm. Ik denk dat dat toch een aantrekkelijk perspectief is. Ja. Gaat het er ooit nog een keer komen, denk je? Ik denk dat het moet. Het kan niet anders. We lopen nu tegen de grenzen van die deltawerken aan. Er zijn in elk deltawater wat we hier hebben, liggen de problemen voor het oprapen. En praten we vooral heel erg lang over de oplossing, maar nemen we geen maatregelen. Hebben we misschien hier ook een klein ecologisch rampje nodig, die putten waar je het over had? De mensheid leert dat er af en toe een ramp nodig is om in actie te komen. Maar ik zou ervoor pleiten om niet te wachten tot er 10.000 dode vissen in de Grevelingen drijven. Maar als we niks doen, dan is dat wel de consequentie. Op een gegeven moment gaat het ergens spaak lopen en dan lopen we achter de feiten aan. Nou, ik heb nou de gewijspons gezien in de Grevelingen, nou hier ook in de Oosterschelde. Wat een ongelooflijk verschil. In de Grevelingen zijn het van die ile takjes en hier zijn het bijna massieve sponsen. Hoe komt dat dan? Het heeft eigenlijk alles te maken met stroming. Hier in de Oosterschelde hebben we nog steeds getijdenstromingen. Daardoor moeten ze veel steviger en krijgen ze die veel compactere bouw. Maar als je naar de Grevelingen gaat, daar is geen stroming meer. Het water is daar denk ik ook een stuk zuurstofarmer. Dat zal ook wel een bijdrage leveren. En daardoor krijg je van die hele ile takken. Nou klinkt het als een plant, hè, als je het zo beschrijft, maar dat is het niet. Spons is een dier. Het is wel het meest primitieve diersoort of diergroep die we in de Nederlandse kustwateren hebben. De spons heeft eigenlijk maar een paar verschillende soorten cellen. Wij als mens hebben niercellen, zenuwcellen, spiercellen, noem maar op. Duizenden soorten cellen. En de spons heeft eigenlijk maar een stuk of 3 soorten cellen. Heeft eigenlijk niet veel meer nodig dan dat. Dus het is een ongelooflijk primitief dier. Je kunt een heel klein stukje spons afbreken. En dat kun je als het ware ergens wegleggen. En als de omstandigheden verder goed zijn, dan groeit dat gewoon weer uit tot een nieuwe spons. Moet jij eens proberen met het topje van je pink. Dat lukt je niet. Nou leeft de gewijspons hier in zoutwater, maar zou die dan bijvoorbeeld ook in brakwater kunnen leven? Nee, de gewijspons is echt wel een zoutwatersoort. Eigenlijk alles wat we hier gezien hebben, dat zijn zoutwatersoorten. Maar het is wel grappig dat je dat zegt, want juist waar we nu zitten, hadden we vroeger de overgang van zout naar zoet. En hadden we juist hier brakwater en brakwatersoorten. Nu is door de deltawerken, ook met name hier in het achterland, is de hele Oosterschelde volledig zout geworden. Overal is de zoutconcentratie ongeveer hetzelfde. Als we nu nog het brakkenwater willen gaan zien en de soorten die daarin leven, dan moeten we echt naar totaal andere gebieden toe gaan. En dat gaan we in de volgende aflevering zien. Wat was dat eigenlijk met die krabben net? Ja, geweldig was dat, hè? De grootste krab wint altijd.
Er was een Amerikaans mesheft was dat. Die schelp, daar zat nog een beetje aan vleesresten zat daarin. En die krab die zat dat gewoon op te eten. Die dikke grote. Die dikke grote. En die kleine die wilde gewoon mee lunchen. Maar die kreeg daar weinig kans. Echt ruzie hadden ze, hè? Dacht ik, dat is, het leven onder water is keihard. En de grootste wint altijd. Daar kun je onderop zijn.